Goedendag, kijk naar de weersverwachting van weerplaatsen.nl. We beginnen met de weersverwachting van Amerika. Want in het zuiden van Texas valt op dit moment een ongekende hoeveelheid regen. Het kan oplopen naar zo'n 1000 tot 1200 mm. En dat is dus 1 meter tot 1 meter 20. En dat zien we inmiddels ook op allerlei beelden. Er valt echt gigantisch veel en er zijn forse overstromingen. Ook op de rade is de neerslag goed te zien. En wat het grote probleem is, is dat het regenwiet zich eigenlijk nauwelijks verplaatst. Het zijn zware onweersbuien van een voormalige tropische orkaan, Harvey genaamd. En doordat dat systeem zich nauwelijks verplaatst, 6 kilometer per uur slechts, reegt het dus urenlang en echt keihard. En vandaar die grote regenhoeveelheden. Daar gaat het ook morgen nog wel even slecht weer zijn. En dat uh, valt bij ons gelukkig allemaal wel mee. We hadden vandaag temperaturen van zo'n 21 graden op de Waddeneilanden. Oplopen tot ongeveer 27 graden in het zuidoosten van het land. En dit is dan van vanmiddag half drie. Dus er kan overal ongeveer nog een graadje bij komen. Vanavond een. Uh Prima zomeravond. Dit is de nachtkaart, dus dit is de avondkaart. Een prima zomeravond. Temperatuur zo tussen de 20 en 24 graden. Een paar wolkjes aan de hemel. Maar de zon die schijnt ook nog enige tijd. En er staat bijna geen wind. Dus een heerlijke zomeravond om buiten te zitten. Dat zijn avonden die we niet al te vaak hebben gehad deze zomer. In de nacht dan rustige omstandigheden: 12 tot 16 graden. Amper een wolkje aan de hemel. En dan gaan we naar morgen. Want morgen krijgen we. Een tropische dag. De eerste sinds 19 juli. In het zuidoosten loopt de temperatuur op naar zo'n 30 à 31 graden. In het westen en noorden temperaturen van zo'n 25 à 26 graden. En ook daar mooi weer in de ochtend. Maar in de middag begint in het westen en noordwesten de bewolking wat toe te nemen. En aan het einde van de middag of in de avonduren kan daar dan een eerste regelvormweersbui vallen. Voor de rest van het land blijft het gewoon droog, ook in de avonduren. Dus ook morgenavond in het oosten en zuidoosten nog een heerlijke zomeravond. Maar dat is waarschijnlijk wel de laatste van deze zomer. In ieder geval van de meteorologische zomer. Want die beleeft donderdag zijn laatste dag. En wat gaat er gebeuren? Nou, eerst de temperaturen van vandaag. Zo tussen de 24 en 28 graden hadden we. Dan gaan we naar morgen. Dan zien we dat het oploopt naar 30 graden. Groot deel van Frankrijk en Duitsland ook vol onder warme lucht. Maar als je naar Engeland kijkt, zie je daar grote tegenstellingen. Bij Londen 26 graden, maar in Midden-Engeland 17 graden. Daar zit een front, en dat front trekt woensdag bij ons over. En dan duiken de temperaturen ook bij ons naar beneden. Zeer natte dag, waarschijnlijk woensdag. In het westen en noordwesten kan er flink wat regen vallen. Dat zien we ook in deze neerslagprognose voor de komende 15 dagen. De grafiek gaat op woensdag helemaal er bovenuit komen, loopt op naar zo'n 20 mm. En dat is dan voor midden-Nederland. Op sommige plaatsen berekenen de modellen zelfs meer dan 40 mm, vooral in het westen en noorden van het land. In het zuidoosten is het woensdag misschien nog net even warm, zo'n 20 tot 25. En als het echt meezit, misschien zelfs 27 graden. Gaat dus behoorlijk wat gebeuren de komende dagen. Woensdag, dus die overgangsdag, vanuit het noordwesten dan flink wat regen, maar in het zuidoosten nog lange tijd droog en daar 25 graden. En dan donderdag en vrijdag totaal geen zomergevoel meer, rond de 18 en 19 graden. En buien, ook heel af en toe zon, maar ik denk dat de wolken de overhand hebben. En zit er dan enig herstel in? Nou, eigenlijk niet. Deze dinsdag dus de hoge temperaturen, daarna de duidelijke daling en daarna kabbelen we zo rond de 20 graden en verandert eigenlijk heel weinig. Licht wisselvallig weer, waarbij het woensdag dus niet licht is, maar gewoon echt slecht weer. Dus ik kan me één advies geven: geniet vanavond van het zomerweer, geniet er morgen van en daarna hebben we de paraplu nodig. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.